Ik zal even theefje in hem zetten. En omdat we hier in Grace binnen, had ik een thee uitgezocht. Dat is het wonder van Groningen. En daar zit jasmin in en sinaasappelschil en goudsbloem en lavendel. En dat is een zwarte thee. En zwarte thee die zet je op 100 graden. 4,9. Ik drink 3 potten thee op een dag. Ik begin juist met een groene thee, met citroen. En middags meestal een lekkere Earl Grey. En jongens dus de groene thee, maar dat is dus net echte thee. Maar oors, dat is om lekker te sliepen. Dat is wel echt theeleuk bij jou. Ja, dat hier ik vroeger als ben al. Toen gingen we thuis, gingen dus mem en ik altijd de theepot helemaal leeg drinken. Ik wil hier de thee al helemaal zwart en koud en bitter. Die dronken echt die hele theepot leeg. Nou, is het wel wat te volle. Want oors is het net lekker? Nou ja, dat is een jong advies door de theeproducent en dat zagen we dat ik in de opleiding leert. Normale sommelier die weet alles van wien al en die kan als je uit eten gaan adviseren van welke wien goed past bij welk gerecht. En de dochter theesommelier die docht dat met thee. En dit is heel mooi postpapier wat ik een keer vond met al die theepotten erop. En dit is een van de oudste portretten van een theegezelschap in Nederland uit het eind van de 17e eeuw. Mijn achtergrond is de kunstgeschiedenis. Dus we moesten alle keer een eindpresentatie houden en toen ben ik me echt gaan lezen op thee in de kunst. Ik ben heel grote schilderijen met thee drinkende meisken erop. En er is natuurlijk prachtig porselein en serviesgoed en theepotten. Nou, dit is een heel bijzondere theepot. Ik moet zeggen dat ik hem eigenlijk net heel erg mooi vind, vanwege dit eigenlijk. Maar ik vind dit zo grappig dat er een compleet theeserviesje op zit met theepot, malkonsje, koppenponsjes en ja, koekjes erbij. Dus dat vond ik wel heel grappig. Hoeveel theepotten had je dan? Nou, ik had er een stuk of 8 denk ik. Maar dit vind ik een heel grappige theepot. Maar dat is in de vorm van een kameel en die heb ik uit Egypte mijn naam. Vond ik heel grappig. En is het dan om te broeken of is het dan kunst? Nee, ik broek hem net, deze rek wat te lietsjaar. Maar vroeger hier is het eigenlijk altijd hele lietse theepotjes, want pas eind 19e eeuw kregen we grote theepotten. Dus ja, hier is het altijd een heel liets theepotje en dan zie je het eigenlijk een heel sterke thee, meer een thee-extract. Dan hier meestal er een shuttle sierend wetter bij en dan lengden ze het mij aan. En pas later vanuit Engeland kwamen hier echt die grotere theepotten en dan weer de thee liek op de goede sterkte. Dit zijn hele oude koppenponsjes. Die ben nog uit 1896, heel schattig, met margrietjes erop. Ik denk dat mijn oerpaken en oerbeppen ze bij de verloving kregen. Dus daar ben ik heel bies, maar die broek ik net, want ik ben als de deur dat ze vallen. Ja. En dan ben ik eigenlijk wel benieuwd naar jouw theecollectie, want hoeveel thee had een theesommelier nou in huis? Ik had er op het ogenblik denk ik een stuk of 24. Ja, dat is een beetje een rommeltje. Maar deze komt echt uit China. Mijn nicht zit altijd van mijn naam. En deze, het is ook een thee, dit is heel lekker ijsthee van meidje. Ik heb thee uit Korea. Maar ik heb gewoon contempleren theepoetjes. Ja. Dat mij wel. Een theesommelier mij voor uit de winkel helpen. Ja, ik vond het wel grappig wat ze in het begin van de opleiding zeiden. Wie meidje van je theesommeliers, geen theesnops. Je hebt er geen theesnops. Dus je bent geen theesnop? Nee, ik hoop het net, nee.